Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het OM 28 jaar eist voor een moord die is gepleegd op Saba. Dat heeft het Openbaar Ministerie op Bonaire gedaan. De gevangenisstraf is geëist tegen Anthony Wilson, die de Sabaanse brandweerman Sheldon Johnson heeft vermoord. Dat gebeurde op 12 september 2025. Tegen medeverdachte Rodolfo van Henningen werd de gevangenisstraf van 21 jaar geëist wegens medeplichtigheid. Ook Johnsons partner Kerty werd beschoten. Dus er is geschoten op Sheldon Johnson. Die is vermoord. Daarna is er ook op een partner van hem geschoten. En het gaat allemaal om een zaak waarbij de verdachte Anthony Wilson ook wordt verdacht van het bezit van 2 kilo cocaïne. En volgens de officier van justitie ging het om een lafhartige en gewetenloze daad. Het is een zaak die heel veel emoties heeft losgemaakt op Saba. En tijdens de rechtszitting in Kralendijk werden extra veiligheidsmaatregelen genomen en volgden inwoners van Saba en Sint Maarten de behandeling via een videoverbinding. Vechtpartij in JJIC. We hebben de afgelopen periode veel negatieve berichten over JJIC gehad, over onrust. Toen heeft minister van Justitie Charlton Hato besloten dat er een nieuw directeur moest worden benoemd. Dat is deze week gebeurd. Maar gisteravond heeft zich toch weer een incident voorgedaan bij de jeugdjustitiële inrichting Curaçao JJIC. Een lid van een familie die eerder al bij verschillende incidenten betrokken is geweest en daar in het verleden zelf ook gedetineerd is geweest, kwam binnen bij het instituut en heeft daar 2 jongeren die in de inrichting verblijven mishandeld. Ook heeft hij vernielingen aangebracht. En minister van Justitie Charlton Hato beschouwt dit als volstrekt onacceptabel, want hij benoemt veiligheid, orde en een stabiele omgeving zijn essentieel voor de jongeren die in het jeugdinrichting zitten. Hij betreurt dan ook dat deze familie zich herhaaldelijk schuldig blijft maken aan deze geweldsdaden. En de politie die heeft de man op het oog. In ieder geval die is ingeschakeld om te zorgen dat dit niet nog een keer kan gebeuren. Advocaat heeft alle vertrouwen. De bondscoach van Curaçao, Dick Advocaat, gaf gisteren een persconferentie in Correnden samen met sterspeler Tahith Chong. En daarin liet hij weten dat het goed is voor hem dat hij weer op Curaçao terug is. Dat hij blij is met alle steun van de mensen hier op het eiland. Vindt hij ongelooflijk hoe blij de mensen worden van de verrichtingen van de selectie. En hij zegt dat er zeker kansen zijn voor de deelname aan het WK. Als de tegenstander een minder goede dag heeft en wij spelen op ons best, dan is alles nodig. Doel is verder gaan naar de volgende ronde. Aldus Advocaat die vooral het team prees en heel blij is met de inzet van de spelers. En morgen, de wedstrijd tegen Aruba, zal wat hem betreft helemaal een mooie wedstrijd worden. Gaat hij gewoon proberen wat zaken uittesten, een goede selectie op de mat te brengen. Maar heel veel mensen gaan natuurlijk uit van een groot voetbalfeest. Later in de uitzending meer over de persconferentie. Volgens PISA's heeft Aqualectra een historische stap gezet. En dat zegt de minister-president van Curaçao, Gilma Pik-Pisas, gisteren bij het bereiken van het hoogste punt van de nieuwe Salou energiecentrale, de Salou Power Plant. En volgens PISA's waren er, zoals bij elk groot project, ook uitdagingen. En het is goed dat er is doorgezet door Aqualectra. Ook al leek dat soms niet mogelijk. Maar in ieder geval komt er nu een energievoorziening die beter voorziening van energie aan het eiland op Curaçao kan garanderen. En dat kan ook voldoen aan de groeiende vraag naar stroom. En PISA's die is blij dat Aqualectra deze stap gezet heeft. Plastic recyclers tekenen een gezamenlijk pleidooi. Daar kregen we vanochtend een persbericht over. Want 4 op Curaçao actieve plastic recyclingsorganisaties, Greenforce, Green Phoenix, Limpi en Paradise Recycling, hebben zich verenigd in een gezamenlijk pleidooi voor een duurzamer eiland. Ze roepen de regering op om de import en de lokale productie van gekleurde PET, PET-flessen te beëindigen.
Deze flessen zijn moeilijk tot niet recyclebaar binnen de huidige verwerkingsketen en vormen daardoor een groeiende belasting voor het milieu. De organisaties zelf hebben besloten om deze gekleurde petflessen niet langer in te zamelen. Dus die kunnen niet meer verwerkt worden. Daarom een oproep aan de overheid om het ook niet meer te importeren. Veel aandacht voor selectie. We hadden het net al even over de enthousiasme op Curaçao voor de spelers van de Blue Wave. Nou, u ziet het. U ziet het als u op Curaçao bent. Alles is blauw. Overal zijn activiteiten. Er waren gisteren onder meer een voetbalcleaning en Ola Blauwe Golf voetbalcleaning bij CVV Willemstad. De spelers die waren in Zambiel voor een meet and greet en dat werd heel druk bezocht. De spelers zijn populair. Er werd een training die openbaar was, door heel veel mensen bijgewoond. Ook dat was een groot festijn. En ja, er komt nog één training vanavond, maar dat is alleen het begin openbaar. Moet toch nog wat dingetjes even buiten het zicht blijven volgens advocaat. Maar het leeft, de Blue Wave leeft, dat is geen understatement. Ook kregen de spelers van Armin en Lisa, een groot fan van de Blue Wave, allemaal een bijbel overhandigd om tijdens hun wedstrijden in Amerika ook deze steun te krijgen. Mooi gebaar. Iedereen is zo positief over de Blue Wave. Zaterdag dus die wedstrijd tegen Aruba. Daarna vliegen ze naar Amerika. En Nos País is ook klaar voor het WK 2026. De televisieorganisatie nodigde gisteren mensen uit om hun nieuwe onderkomen te laten zien. Daarbij werden verschillende dingen over de speciale uitzendingen door Nos País bekendgemaakt. Want deze zender zal 104 wedstrijden uitzenden. En er komen ook wedstrijden aan Tele Curaçao. Van Curaçao vooral de wedstrijden. Gisteren werd het team dat dit allemaal mogelijk maakt gepresenteerd. De sponsor, Flow, het themasong en het logo en de housewarming aan de Bergkamelweg 6. Ook werd het 12 jaar van Nos País gevierd en het feit dat Mavis Albertina van Nos País 55 jaar werkzaam is in de media. Een mooie mijlpaal. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Zoals gezegd, de persconferentie van Dick Advocaat samen met Tahi Chong. Daar zouden we nog even op terugkomen, want mijn collega Carl Ruiter die stelde een vraag aan Tahi Chong over zijn rol binnen de selectie. Hij scoorde het openingsdoelpunt tegen Schotland. Hij benadrukte, Carl Ruiter, de belangrijkheid van Chong. Maar die zegt, het gaat niet om één speler, het gaat om het geheel. Alle spelers zijn belangrijk. Daarna ziet u ook nog Dick Advocaat over het WK en het al dan niet meedoen van Jurgen Locadia na de rode kaart die hij in Schotland kreeg. Ik denk dat wij allemaal als spelers een belangrijke rol hebben in de ploeg. Want ik zeg het altijd, als je misschien teruggaat naar het doelpunt, als wij bijvoorbeeld daarvoor niet verdedigen en de bal veroveren, als Armando me bijvoorbeeld daar niet met de paas vindt, dan kan ik ook al die dingen zeg maar niet doen. Dus ik denk dat het heel belangrijk is, wij als groep, dat wij vanuit een organisatie spelen. En daarbij hebben wij iedereen nodig. Dus ik denk niet alleen ik, maar ik denk niet eens alleen de 11, maar de 26 eigenlijk, de totale groep gaat belangrijk zijn. Want ook de jongens bijvoorbeeld die op dat moment niet op het veld staan, als je ziet hoe hun meejuichen, als je ziet hoe hun meeleven met de wedstrijd, is dat super belangrijk. Dus ik denk niet
alleen ik en ook niet alleen de 11 die gaan spelen, maar alle 26 hebben een grote rol te spelen. En natuurlijk ook de staf daarbij. Is dat toe te voegen, Dick? Nou ja, het is een duidelijke opmerking dat u zegt van ja, wij kunnen niet hebben als de 1 of 2 spelers een mindere dag hebben. We hebben ze wel allemaal nodig en dat beseffen ze ook wel, want daar is de tegenstander natuurlijk veel te sterk voor. Dus je moet wel echt een hele goede dag hebben om ze te verrassen. Nou, dat hebben we bewezen, dus dat kunnen we ook. Dick, zijn de doelstellingen die vooraf zijn gesteld tijdens dit kamp in Noordwijk ook behaald? Doelstellingen? Nou, doelstellingen, wij kijken het gewoon per wedstrijd wat we te halen valt. In het geheel van de trainingscampagne, als we Nou, het trainingskamp vond ik geweldig. Ze hebben echt uitstekend getraind. Omstandigheden waren zeer positief. En nu krijgen we 4-5 dagen hier en dan volgende week, wat ik in het begin zei. Ja, volgende week begint het. Ik kom zo bij je buurman, Freek. Dick, is er wel iets bekend over de schorsing van Jurgen? Nee, ik weet dat het bestuur daar heel zwaar mee bezig is met de FIFA. En daar zullen we vanavond of morgen wel uitsluitsel over krijgen. Maar ze zijn er wel mee bezig. Maar uiteindelijk moet het wel van daar komen. Dat kunnen wij niet beslissen. wat verwacht je? Ja, moet je wel met die scheidsrechters tegenwoordig weet je het niet meer. Wat ze schrijven en wat ze zeggen. Ze kunnen het zo zwaar maken als het maar kan. Dus, en we weten niet op wat voor manier ze dit oppakken. Ze kunnen het ook pakken toen met Ronaldo, hè, dat ze het eroverheen tillen. Weten we nog niet, dus we moeten afwachten. Het zal natuurlijk wel doodzonde zijn dat zo'n speler, als je die mist. Daarna vroeg ik Dick Advocaat over de fitheid van de selectie. Er waren mensen die zeggen van ja, Curaçao had het moeilijk tegen Schotland in de tweede helft. Dat kwam omdat er een rode kaart was, minder spelers daardoor. Maar zijn de spelers fit genoeg? Dit antwoordde Dick Advocaat daarover. Ja, daar ben ik echt van overtuigd. Vorige week maandag, toen we begonnen, hebben we testen gedaan. Ze hebben daarvoor ook onder leiding van de bond hebben we speciale testen gedaan in Bilthoven. Daar was onze dokter ook bij. Allerlei testen om te kijken hoe ze ervoor stonden. En ze stonden op zich goed ervoor. Rekening houden met een groot gedeelte van de groep die niet speelde bij de club. Maar ook die al een tijdje niet gespeeld had. Eerder gestopt waren. Dus ik denk dat we dat vorige week redelijk goed hebben ingehaald. En dan spelen in de uitwedstrijd tegen Schotland. Ja, dat zijn hele vervelende ploegen. Maar iedere ploeg is voor ons vervelend. Maar we kunnen het ook andersom doen. Zeggen, wij zijn heel vervelend voor die tegenstander. En dat zal je ook zien. Een andere vraag, Andokadia, dat was een rode kaart. Hij gaf zich helemaal in de wedstrijd. Hoe voorkom je nou zoiets in die komende wedstrijd? We moeten dadelijk tegen Duitsland, die zullen beter zijn. Hoe voorkom je dan weer een rode kaart of iets wat uit de hand loopt? Nou, in ieder geval dat als we een betere scheidsrechter hebben. Want die was natuurlijk niet echt aan onze hand. Maar dan kun je, dat weet je. Nee, dat is een goede opmerking. Dat is ook zo. Maar dan moeten we zelf ook wat simpeler zijn. We zijn natuurlijk zelf ook soms te snel wat zeggen tegen die mensen. En die mensen voelen zich allemaal aangesproken. We hebben ook een paar spelers die een beetje irritant deden tegen hem. Ja, dan krijgen ze niet mee. Je kan ze beter aaien en zeggen, joh, je hebt prima gedaan. Dan dat je, want je wint het nooit van ze. En je bent die kleine man op de WK. En misschien met sommige scheidsrechters eerder iets geven aan een groot land. Nou, dat hoop ik niet. En dan gaan we naar een ander onderwerp, maar het heeft ook met het WK te maken. Guy Cosijns, hier op Curaçao, al jarenlang woonachtig, heeft een mooi boek geschreven, World Cup Curaçao 2026. En hij legt uit wat het boek precies inhoudt, wat de link is met de Blue Wave en ook waar je het kunt bestellen alvast. Kijk even naar het interview met Guy Cosijns. Guy Cosijns, welkom in de studio, auteur van World Cup Curaçao 2026. Nou, dat is heel mooi getypt natuurlijk dat we het over dit boek gaan hebben natuurlijk, want we zitten nog iets meer dan een week voor het WK. Wat voor boek is het precies? Het is een boek dat gaat over veel meer dan voetbal alleen. Ja. Het gaat over trots, het gaat over identiteit, het gaat over vallen en opstaan, het gaat over chaos, het gaat over niet breken wanneer iedereen denkt je zult breken. Het gaat om eenheid, cohesie. Het gaat in feite om een verhaal dat voorkomt in het leven zoals we dat allemaal meemaken. Ja. Zowel in het bedrijfsleven als in het leven zelf of op het persoonlijke vlak.
En deze tocht van Curaçao, die Curaçao gemaakt heeft, die geleid heeft tot de WK, wordt gebruikt zeg maar om dit verhaal te vertellen. Ja, dat klopt. En ik heb daarbij het geluk gehad om toegang te hebben tot de spelers en de staf. Dus ik heb met Dean Goré meerdere gesprekken gehad. En dankzij hem ben ik in contact gekomen met een 5-tal spelers, waaronder de captain, Kenji Goré, Eloy Rome, Livano Comenencia en Juninho. Dus Juninho en Leandro Bacuna. En dat waren hele leuke gesprekken, want ik zei in feite afhankelijk 10 minuutjes, 15 minuutjes, meer heb ik niet nodig, maar het werd snel 25,5 uur tot soms bijna een uur. Dus het waren hele leuke gesprekken. Ze wisten natuurlijk zelf ook niet waar ze aan begonnen toen deze tocht, de Blue Wave, ingestart wordt. Dus het is wel interessant om met ze erover te praten natuurlijk. Jazeker. Vooral ook omdat tijdens de gesprekken voelde ik ook de authenticiteit bij de spelers. Ook hun gevoel ten aanzien van dit alles wat het bij hen oproept. Ook met ervaringen vanuit het verleden die ze hebben meegemaakt. Want natuurlijk, het liep niet allemaal van een leien dakje, zoveel jaren terug. En er zijn ook natuurlijk spelers die er op het laatst zijn bijgekomen, zoals een Livano. Ja. En al dat soort verhalen en wat ze hebben meegemaakt, zijn in feite op een hele leuke manier verwerkt in het boek. Mooi. Het ziet er heel mooi uit, maar behalve het boek heb je ook op de website mooie filmpjes erbij. Het is multimediaal dat klopt. Een project, ja. Dat klopt. Dat is een goede vriend en die is mijn manager. Dat is René Bolsenbroek. Dat is zijn pakje aan. Mooi gedaan. Hij doet dat heel goed. Dus net zoals bij een team. Hè? Ja. Als je een team hebt, niet iedereen kan met zijn. Nee. Je hebt spelers in de verdediging en in de aanval nodig. Zo heb ik ook mijn manager nodig om dit boek te promoten. En als je goed kunt schrijven, hoeft niet te betekenen dat je ook nog goed met het maken van video's bent. Absoluut. Nee, ik wil er mij niet aan wagen. Nee. Het boek is in paperback, het is ook als e-book, het is in Nederlands, het is in Engels. Ja. Als mensen het willen kopen, waar kunnen ze ervoor terecht? Kijk, hier op Curaçao zijn er enkele boeken verkrijgbaar bij de Bruna. Ja. Er is ook een signeersessie volgende week. Vlak voor de wedstrijd. Vlak voor de wedstrijd. En er komt ook nog een lading boeken af. Want onder andere RBC heeft daaraan bijgedragen, een BDO. Die zijn als partner samen met de transportmaatschappij die het naar hier brengt. Dus die boeken zullen ergens aankomen. Vlak na de wedstrijd. Okay. Dus, maar het is ook als e-book beschikbaar. Ja. Dus en alle informatie kun je vinden daarover op World Cup Curaçao 2026.com. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Amerika legt sancties op aan de Cubaanse president en leden van de familie Castro. Dat heeft de Amerikaanse minister van Financiën gisteren bekendgemaakt. Het gaat om de Cubaanse president Miguel Díaz-Canel, zijn echtgenote Liz Cuesta en verschillende leden van de familie Castro. Daarnaast wordt de economische druk op Cuba verder opgevoerd. In deze nieuwe sanctieronde zijn onder meer de zoon van de historische revolutionaire leider Raúl Castro en zijn kleinzoon en de stiefzoon van de president toegevoegd aan de sanctielijst. Zoals bekend handhaven de Verenigde Staten al sinds 1962 een embargo tegen het eiland. En volgens Amerika is er sprake van een instorting van het regime. En dat betekent voor Amerika niet dat ze daardoor minder streng naar het land kijken. Het wordt juist zwaarder opgelegd, alle sancties. Dit heeft ook gevolgen voor hotelketens die zich terug dreigen te trekken uit Cuba. Terwijl toerisme de belangrijkste, de grootste bron van inkomsten is voor het land. Nou, we houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. Nu is het weekend. U kunt zaterdag genieten van Curaçao Aruba en maandag zijn we er weer bij Access Journaal. Dank u, fijn weekend, dag.